Hallo allemaal, super leuk dat je kijkt naar weer een gloednieuwe vlog op mijn kanaal. Mitty, wat we namelijk gaan doen, we gaan namelijk naar hetzelfde gebouw waar we een paar weken geleden met Sophie. We gaan naar hetzelfde gebouw als waar we laatst met Sophie waren. Zeker weten, dat hebben ze al twee keer geweest. Alleen nu gaan we nog een stapje erger maken. En waarom? We gaan overnachten. Of nou ja, overnachten. Ik denk dat ik het beter kan noemen overleven. Samen met Tigo. Jullie zien hem al op camera. Ja, ik ben een dus met hem even aan Discord, hè. Maar dat wordt dus nog wat. We gaan dus vanavond. Ik denk dat je beter kunt noemen overleven is. Want overnachten is een beetje een kutwoord. Ik weet niet of je echt goed kan slapen. Dus. Maar goed, vannacht gaat het gebeuren. Dit is letterlijk inderdaad de tweede keer al dat ik zo'n poging doe. Want vorige keer wisten we nog dat. Weet u nog wat ik vorige keer met Tigo had geprobeerd om te slapen alleen in Rulo toen? Alleen dat ging niet. Dus wat we nu gaan doen is we proberen het gewoon nog een keer alleen dan bij een ander gebouw. En dit gebouw is minder, nou ja, eng wil ik niet zeggen, maar minder erg denk ik dan het gebouw in Rulo. Dus wish me luck, we gaan inderdaad naar het gebouw toe. Ja, gelijk eventjes een antwoord op je vraag. Goh, Mitty, edit je tegenwoordig ook met Sony Vegas? Ja, klopt. Tegenwoordig ben ik met Sony Vegas aan het editen. En kijk, ik heb hier alvast mijn editprogrammaatje Sony Vegas Pro 17 staan. Ja, dit is een video die ik met Tigo heb opgenomen. Die ben ik helemaal aan het afediten. Verwacht niet gelijk in de eerste weken al dikke cinema's en zo. Want jullie weten, ik ben geen professionele editor. Maar ik vind het wel leuk om een nieuwe uitdaging aan te gaan. Dus ben er mee bezig. Dat is een hele grote stap. Na twee jaar op een shot in één keer naar Sony Vegas. Dus ik neem dit ding weer mee. Vannacht precies om 3 uur vannacht. Ik weet niet of dat in deze vlog al te zien is of in de volgende vlog. Maar dan gaan we deze dus uitproberen. Gaan we dus alle telefoons op vliegtuigstand zetten. En dan met een tentje erbij en dan gewoon kijken wat gaat het doen. Want ik ben heel benieuwd wat het gaat doen vooral. Dus 3 uur s'nachts. Ik heb het nog nooit gedaan. Dus dat wordt nog wat. Oké, we zijn er bijna. En Tigo? Ja. Het besef begint me nu echt door te komen. De eerste overnachting daadwerkelijk. Gewoon in een verlaten gebouw. Ik ben echt benieuwd wat dit gaat worden. Is het daadwerkelijk om 3 uur s'nachts spookuur? Of is het gewoon een fabeltje waar iedereen zich mee bezighoudt? Fuck it, we doen het gewoon. Oké, ik heb dus echt geluk gehad de laatste 2 keer met de vlogs, want toen ik hier natuurlijk ben geweest. Maar nu is alles helaas dicht gespijkerd. En ik ben niet iemand die alles gewoon openbreekt en noem maar op, weet je. Ik probeer eigenlijk alleen maar, ik doe ook niks kwaad bij het niet laten gebouwen. Gewoon puur om te kijken wat is allemaal weer overgebleven. En helaas, dit gebouw zit er niet meer in, dames en heren. Dichtgetimmerd. En dat is aan de ene kant ook wel slim gedaan hoor, want er wordt zoveel vernield en oké, dat was het avontuur van het gebouw. Maar ik had het tegen Tigo gezegd, we kunnen ook naar Rulo gaan. Daar heb je ook nog een gebouw. Daar kunnen we ook gaan overnachten. Precies. Dus het overnachten hier gaat helaas niet lukken, want het is gewoon dichtgetimmerd. Dus dan maar naar het gebouw van Rulo. Een ander ding, en nu ga ik die mensen even goed verraden. Hier heeft een wietplantage gezeten. En dat heb ik al een paar keer in de vorige vlog al een paar keer uitgelegd. Dat er zit hier een kelder onder. En daar zijn allemaal wietplantages dingetjes. En daarom had ik toen ook zei van, weet je, hier zijn 2 kinderen geweest die ooit in het maïsveld zaten. Die dit gebouw gewoon wilden bezoeken. Dat er een man met een pistool uitkwam. Dus eigenlijk was het ook nog wel eens gevaarlijk ook om hier te overnachten. Maar ja, daarom hebben ze het waarschijnlijk altijd geheim willen houden. En nog steeds, want alles is dicht getimmerd. Maar er is hier niks van een renovatie. Dit gebouw wordt compleet verwaarloosd. En dat laat ze ook gewoon verwaarloosd achter. En dat kan geen toeval zijn. Oké, we zijn inmiddels aangekomen bij het gebouw. Althans, wel dicht bij het gebouw. Daarachter staat het. En nu wordt het tijd om onze opdracht of deze challenge te voltooien. Want als het ons inderdaad lukt om 1 nacht te overleven, want ik noem het geen overnachten, overleven, dan is het gewoon geslaagd. Dan is deze challenge gewoon klaar, hoeven we niet meer te overnachten. Wat denk jij? Gaat het lukken? Denk je niet? Nee. Daar gaan we dan. We zitten dus letterlijk inderdaad in het bos. Daar is het verlaten gebouw weer en daar zo. En ik zit te denken om hier ons tentje neer te zetten. Dan ben ik gewoon heel erg benieuwd of we vannacht daadwerkelijk wat gaan meemaken. Of we echt, want ik heb hier wel kippenvel. Ik vind het gewoon super creepy dat we gewoon weer bij zo'n verlaten gebouw als dat staan. Je hoort ook een beetje aan mijn stem. Ik ben echt een beetje trillerig ervoor. Ik heb het echt nog nooit gedaan. Dus shoutout naar Gobert Sweep en StukTV. Het tentje maar eens even opbouwen en dan gaan we even kijken of het overleven. De tent staat. Het mocht even een kwartiertje duren, maar hij staat. En daar is het gebouw. Dus we zijn daadwerkelijk al verder gekomen dan we zelf dachten. Als het zo dadelijk echt donker wordt, dan weet ik niet hoe lang ik mij mentaal gewoon goed blijf voelen. En als het echt gewoon te gek wordt, dan gaan we die tent weer afbreken, niet letterlijk. Maar en dan gaan we gewoon weer regelrecht terug naar mijn huis en dan gaan we bij mij even chillen. Er staat een lampje achter, bewegen. Zachter praten. Bij deze hebben we moeten ze wel zachter praten, want... Zie je? Oh ja, het zijn auto's toch? Ja, klopt. Zo zie je maar weer, al die paniek van niks. Hier was trouwens ook een mooie plek geweest, hieronder. Het is ook een soort van tentje-achtig. Wat gaan we doen? Gaan we eerst even het huis in of gaan we eerst de tent? Zullen we eerst het huis gaan doen? Gaan we kijken of we daar geesten kunnen vinden. Holy shit. Holy shit. Maar kijk dat die deur ook, jongen. De deur staat altijd een kindje open. Hier was ooit een uil.
de vorige keer. Oh, daar schrok ik me toen de pleuris van. Zoals we nu zien, is het nog rustig. Ja. Dit is zo eng hier te zijn. Ja, zeker. Maar ook oppassen, want hier kan het echt instorten. Waar is dat demonisch ritueel nou weer dan? Hallo? Is hier buiten Tycho en mij nog iemand aanwezig? Als je wil dat we weggaan, laat alle lampjes branden. Ik zweer het, jongens, dat die nou in één keer afgaat. Vind je het niet, als je het niet goed vindt waar je zijn? Laat dan alle lampjes één keer hard knipperen. Alle lampjes, ik zal hem voor je vasthouden zo. Laat alle lampjes knipperen als je wil dat we weggaan. Oh, die fuck, oh, dat was jouw lamp. Oh, oh god, ik schrok me helemaal de pleuris. Hartslag gaat nou tekeer, jongen. Ja, je wil niet weten hoe hard ik nou echt aan het schijten ben. Niet in mijn broek, maar gewoon echt. Duidelijk geen EMF-meter. Of geen magnetische veld aanwezig. Dat is 2 over 9. Oké, we zitten dus in een tent. Als we gewoon even een minuut lang even heel stil zijn en gewoon even luisteren van of we wat horen. Kijk hoe creepy dit is, man. Holy fucking hell. Nu ik erover nadenk, ga ik het denk ik ook echt niet halen om deze challenge te doen. Ik wil dit zo graag. Het voelt zo verkeerd om dit te doen. Gewoon overnachten bij en dan zo ver van huis. Om 3 uur 's nachts volgt het spookverhaal dus. Dan komen dus de spoken. Er is hier zo'n erge spanning. Wat, mijn hele hand die trilt gewoon. Hoe langer ik blijf hier, hoe slechter mijn gevoel gewoon wordt. Maar ik vind dat ze nu op zich al de challenge hebben geslaagd. Aan de ene kant was wel de bedoeling om de hele nacht te blijven. Maar ja, je moet ook begrijpen dat het niet een hele fijne locatie is. Dit is mentaal gewoon niet goed voor je. Mentaal krijg je zoveel stress. Ja, er zijn mensen die kunnen hier gewoon beter tegen dan ons. Zoals StukTV, die kan hier heel makkelijk tegen. Ik ben geen professional, ik ben gewoon een simpel ding van uit China. Een EMF-meter. En mocht, wat mocht dat hele ding helemaal op tilt slaan en mocht er echt wat gebeuren, ik heb geen idee wat ik moet doen. Oké, nou om te beginnen, het was dus eventjes, het was niet geslaagd. Het is wel geslaagd trouwens, omdat we hebben de challenge wel gedaan, want we hebben gewoon in de tent geslapen. Maar je moet voor dit soort dingen echt gewoon goed mentaal voorbereiden en dat was ik gewoon niet. Ja, dit avontuur zit erop. Er komen nog verlaten gebouwen aan, zoals ik al beloofd had, dus komt sowieso goed. Maar ondertussen heb ik een pakketje ontvangen en ik denk dat ik weet wat het is. Waarom zijn die pakketjes altijd in een vuilniszakje gepakt? Zie. Pro Gaming. Je kunt al zien dat het echt China is. Ja, nou, dit is dus mijn nieuwe koptelefoon voor mijn studio. Die andere die ga ik dan denk ik wegdoen. Deze is wel mooi, man. Zo, ja. Een aansluiting ook. Nog iets van een A-knopje of zo? Of moet ik nou wat horen? Nee, het is zomaar de bedoeling, origineel, dat je de USB in je PC doet. Dat gaat het niet worden, denk ik zo. Zo, dames en heren, dit was de vlog voor vandaag. Ik heb hier allemaal weer een beetje van genoten. Ik ben echt blij met mijn toere nieuwe koptelefoon. Ondertussen ben ik even, ik ga hem wel toch even afdoen. Fijn dat ik hem ook vind. Super vet met al die lampjes, zie je dat? Super nice. Maar goed, ik ga lekker naar bed heen, dus ondertussen nog eventjes aan het editen. Bedankt voor het kijken. Ja, het was weer een super gekke vlog vandaag. Ik zie je hopelijk weer bij een gloednieuwe vlog binnenkort op mijn kanaal. En dan zou ik zeggen, wees positief. En tot de volgende vlog. Of video. Peace.